Jaarlijks worden in Limburg zo'n 750 mensen getroffen door een plotse hartstilstand. Dat is meer dan in de rest van Nederland. In Mijn Limburgs Hart gaan Limburgse cardiologen op bezoek bij hun patiënten. Hoe gaat het nu? Heeft de hartstilstand hun leven veranderd? En hoe is het als je ineens hartpatiënt bent? Ik ben Nicole Siepershelgers en ik ben 1,5 jaar geleden getroffen door een plotse hartstilstand. Ik ben daar heel goed uitgekomen dankzij een snelle reactie van een cardioloog die me kon reanimeren en die op dat moment ook bij me was. Hallo. Hallo. Hi. Ja, leuk dich te zien. Heerlijk, kom gezellig erbij zitten. Dank je. Mijn zoon is 9 jaar geleden gestorven aan een plotse hartstilstand. Die zat gewoon achter de computer en zo hebben we hem gevonden. Hij was gezond, hij sportte, hij werkte en dan vind je hem opeens dood achter de computer. Ja, dat is heel erg. Dat hoort bij de koffie. Oh, dat hoort bij de koffie. En dan ga je toch eens even nadenken van hoe kan dat toch dat zo'n jonge knul zomaar sterft? Nou, en toen zijn we erachter gekomen dat hij een hartstilstand heeft gekregen omdat er een genetische hartafwijking bij ons in de familie zit. Oké. Je krijgt 2 mensen mee, hè? Je wil het heel graag weten, ja. Je wilt ook al is het slecht nieuws, maar je wilt toch graag weten wat er met je aan de hand is. En dan is het aan je eigen hoe je daarmee omgaat en wat je daarmee gaat doen, zal ik maar zeggen. Het leven verandert natuurlijk als je al 1 kind moet missen. Dan verandert al alles. Hoe ik in het leven sta. Ik ben eigenlijk nog bewuster gaan leven. Weer of geen weer? Ja, dan wordt het een betere wandeltocht. Een betere wandeltocht. Ja. Ja, zeker. Ik doe dus nou ieder jaar mee met Loop met je dokter. Je wandelt 10 kilometer, het is een hele gezellige tocht en je wandelt echt met de cardiologen en zo. Je bent niet meer zo'n nummer, maar een echt mens. Dat heeft al een voordeel, vind ik zelf. Zo, nou, toeval bestaat niet, hè? 1,5 jaar geleden regende het en nu weer. Ongelooflijk. Maar nu hebben we de bloesem. Nu hebben we de bloesem, ja, heel Kijk mooi. eens. Prachtig. Kersenbomen. Ja. En op 1 keer zeg ik tegen mijn vriendin, ik word niet goed en ik kiep zelf om. En toen kreeg ik zelf een hartstilstand. En toen was mijn cardioloog gelukkig bij me en die heeft mij kunnen reanimeren. En dankzij hem zit ik nog hier. Ja. Ja, daar stonden we dan met 100 mensen om ons heen, maar gelukkig een beetje op afstand. Oh, en ik weet er niks van. Ja, gelukkig op afstand, die mensen. Ja. Ik weet er echt helemaal niks van. Ja. Nee. Ja, dan zal dat hier ongeveer geweest zijn, Nicole. Oh, en ik heb voor mijn eigen gevoel het idee dat ik naar de rechterkant viel. Heb ik dan ook hier gelegen of heb ik toch hier op deze plek gelegen waar meer ruimte was? Het was op het midden van de weg. Op het midden van de weg? Ja. Ik had gelukkig collega's bij me, die waren er ook heel snel. Daardoor konden we snel de ambulance bellen. Ik weet nog dat je op een gegeven moment bijkwam en weer met afweer reageerde. Oh, ja. En daarna ook vrij vlot in de ambulance ging. En ik het gevoel had van nou, als deze reacties er alweer zijn, dan ben ik al heel blij. Want dan weet ik dat we een ongestoorde rit naar het ziekenhuis kunnen krijgen. Oké. Ja. En dat was ook zo. Het leven wordt wel iets anders, maar niet dat je echt zelf verandert of zo. Je bent je alleen nog meer bewust van hoe blij je mag zijn dat we er allemaal zijn. Ja. En dat je toch iedere dag geniet van de leuke dingen. De kleine dingetjes, gewoon iedere dag moet wat leuks hebben. Ja. Dat je iedere avond als je in bed ligt denkt van god, dit was vandaag leuk of dat was vandaag leuk. En jouw kennende gebeurt dat ook? Iedere dag, ja. Mijn lijfspreuk is al jaren, geniet van het leven. En dat is het nog steeds. Ja, dat is het nog steeds. Met uw financiële steun en Hart- en Vaatonderzoekfonds Limburg steunt u de generaties van nu en morgen. U steunt ons toch ook? Geef vanuit uw Limburgs hart.